Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 24 mei. Oh, ik heb hem binnen, de uitslag. 53 voor en 299 tegen. Nou, dat is een duidelijke uitslag, dus die is verworpen, de motie. Het had een historisch moment kunnen zijn, maar de SGP gaat zijn vrouwenstandpunt niet aanpassen. De partij blijft van mening dat de roeping van de vrouw niet te rijmen valt met een politieke functie. Dan zie je dus toch dat verandering van beginselen dat vreselijk moeilijk is in de SGP. Als fractievoorzitter in Vlissingen kwam Lilian Jansen met een voorstel om de grondbeginselen van de partij aan te passen. 11 jaar geleden werd ze de eerste SGP-vrouw in de politiek. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Nu pleiten ze opnieuw voor een meer prominente rol voor vrouwen, maar zonder resultaat. Kennelijk is de SGP er gewoon nog niet klaar voor om te veranderen. We schrijven nu nog steeds A en dan doen we B. Die situatie blijft in stand. Ondanks de beslissing die vandaag is genomen, kan Jansen nog steeds haar droom najagen. Het staat haar niet in de weg om namens de SGP als eerste vrouw de Tweede Kamer in te gaan. Zo is dat. Zolang er leven is, is er hoop. Aziatische restaurants vinden dat het ze te moeilijk wordt gemaakt om koks uit Azië te halen. Door nieuwe regelgeving moet er meer uit de Europese vijver worden gevist. Maar dat gaat volgens hen ten koste van de kwaliteit. We gebruiken in de Aziatische keuken andere snijtechnieken, andere kooktechnieken. En dat is niet aan te leren. Maar het realistische beeld van de Tweede Kamer, zij geven aan van je kan iemand zo binnen 6 maanden dat leren. Daar zijn wij het niet mee eens. 效果和质量肯定是不一样的，因为我们中国人有我们自己独特的配方，然后这是别的国家的厨师他不一定能掌握得了的，这会对我们有很大的影响。 De huidige werkvergunningen van de koks lopen over 1,5 jaar af. Als er niks verandert, denkt Amanda dat de toekomst van de Aziatische restaurants en koks op het spel staat. Dan valt eigenlijk heel je droom in duigen. Want wat gaan deze koks doen als ze terug moeten? Ze hebben alles daar achtergelaten om hier een toekomst op te bouwen. 是的，我希望能够长期留在荷兰，然后在这边工作，然后生活。 Bent u dan niet bang dat het straks alleen nog maar Mac-noodles uit de magnetron worden? Ja, daar ben ik dus echt heel erg bang voor. Ik denk dat niet alleen wij, maar ook heel veel andere Nederlanders het jammer zullen vinden als de Aziatische keuken zou verdwijnen hier in Nederland. Toch hebben de Aziatische restaurants nog de hoop dat er te praten valt over de nieuwe regels. Daarom zijn ze een petitie gestart die tot en met maandag doorloopt. In Groede kon je je vandaag wanen in de tijd van de wereldoorlogen en de Koude Oorlog. Tientallen vrijwilligers waren gekleed in legerkleding uit die tijd. En ook kon je allerlei militaire voertuigen bewonderen. Militaire voertuigen, militairen, veteranen, pipers. We hebben een medic, we hebben een motoronderhoud. Waarom doen jullie dit? Wij willen de historie levend houden. Vooral op dit park tussen de bunkers van de Atlantic Wall. Omdat je niet mag vergeten wat gebeurd is. En hoe kan dat beter dan het als ware na te spelen? Dit is eigenlijk een dressing station. Dat is een voorpost. Daar kwamen de gewonden binnen, werden de eerste zorgen toegediend. Schaafwonden, als het niet erg was, werd je opgelapt en kon je terug naar het veld. Met deze verhalen en de voertuigen hopen de vrijwilligers dat er meer aandacht komt voor de geschiedenis en dat ervan geleerd wordt. Voetbalclub Goes speelt ook volgend seizoen in de 3e divisie. De promovendus handhaaft zich op de laatste speeldag door een 1-1 gelijkspel in en tegen Gemert. Maar lang ziet het er daar niet naar uit, want hier wordt het 1-0 voor de thuisploeg. Na een half uur is het goed voordeel gegeven door de scheidsrechter en Job Michels met de 1-0. Dan moet Goes wat terug doen, want de concurrentie staat dan voor. En hier krijgt het een uitgelezen kans op de gelijkmaker. Overtreding wordt gemaakt op Erwin Fransen. Dan is het Timo Leibers achter de bal. Leibers zag zijn nieuwe ploeg Hoek vorige week al kampioen worden.
We willen ook graag handhaving met Goes na 3 seizoenen in het rode shirt van de Beverlandse club te hebben gespeeld. Hier is het 1-1 en dan krijgt Goes een kwartier voor tijd goed nieuws uit Rosmalen, want VVSB heeft dan 1-1 gemaakt. En is het billenknijpen voor trainer Dennis de Nooijer in de laatste minuten, zeker als hier nog bijna wordt raakgekopt. En dan zit het erop, in Gemert is het afwachten wat die concurrent dus gedaan heeft in Rosmalen. Met z'n allen wachten op het verlossende laatste fluitsignaal. En dat komt hier. Goes, ook volgend seizoen in de 3e divisie. De promovendus handhaaft zich na een 1-1 gelijkspel in en tegen Gemert. Een heilig zonnetje was het enige wat we daar vandaag van konden zien. En het was nog even droog, maar het duurde niet lang. Het werd vanochtend en in het begin van de middag behoorlijk nat. Op een aantal plaatsen viel tot halverwege de middag al 5 mm aan neerslag. Geleidelijk werd het er wel wat droger met wat lichte regen en motregen, maar het werd ook nevelig door die zuidwestenwind. En dat blijft tot morgenochtend. Vannacht neemt ook de kans op regen weer toe en er kan weer een paar millimeter aan neerslag bijkomen. Maar dit front trekt morgenochtend al vrij snel door naar Noord-Brabant. Gaandeweg komen er enkele opklaringen, maar tot aan de avond is morgen nog een bui mogelijk en daarbij is ook kans op windvlagen. Verder is er windkracht 4 tot 6 en de middagtemperatuur is 15 tot 17 graden morgen. Volgende week dan is maandag een redelijke dag met vaak opklaringen en een paar lokale buien en een graad of 17. Daarna zijn dinsdag en woensdag regenachtig. Na woensdag is net als maandag iets droger. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.